er ongeveer 10 of 16, dan stappen we eraf. De waarden wat hier op jou was aan, en we zijn 20 verzonnen trekken rijden naar het land daar. Dan kan je ophellen, dan ja, dan zo'n uren en dan ben ik te melken. Nou, dan hadden we er zin aan, want ze weten de tijd ongeveer, hè? En COVID zijn tijd. Vast daarop, dan kijk ze mijn tijd, je moet eraf en COVID ik precies. Nu mag ik molken worden, maar dan dooft het net, de baas komt net. Tot dan, hey. Ja, tot dan. Bij mij is een koe die met semmels in het land. En die gaat maaien een beetje in het land, mooi melken. En ik hou er net van, ze in het leefboekje staan, dat had nooit wat van mij west. Maar ik wil zeggen, om die hennensjocht net te komen, dit is het allermooiste beeld, een beetje naar vrijheid. Ja, dit is melken, vind ik prachtig. En ik wil zeggen van, alles wat ik mooi vind en goed is, dat verhoor ik net. Ik ga van een week ga ik nog te rijden west. Ga ik naar één boer zoals als midden, hier wonen 44 kei, in Staphorst. Ze ben er haast net meer, maar ik hoor in de gaten altijd. Dat ik en dan zeg ik, verleden weer dan ook nog wel draaien, maar ik zie maar één meer. Dus je ten je heel uit. Schande, want kei, die moet net in die stal binnen. Als ik wil praten, zullen die wel vertellen. Moeten wel wijzen. Als ze hem opsluiten en je zegt, kijk slaan je 65 of 80 hier bij mijn bedmeloer, dan denk ik altijd, maar dat vind ik net zo vol met oor. Dat is mijn koper zit hetzelfde. Ja, bijtjes worden er raar uit. Nou, vrijheid natuurlijk. Winter met ze binnen. Ben je ook net wat ouderwets? Nou, ouderwets, ja, ik zeg hoe je het nemen willen. Misschien in machinaal net. In trekken en oor denk ik net, maar dit vind ik gewoon, dit is mijn bergen nog. Ik hoef net mijn bergkeitenmelken en bergapparaten in goede stallen, dat is niks voor mij. Dat had nooit van mij west. Ik zeg gewoon, het is heel jammer, hier er maar meer boeren west, die ik al hier gewoon was winnen, dan hier een goede melkprijs aan. Maar daar ben ik nog wel achterkant, dacht ik. Dat zijn andere boeren die dat al even verkeerd en je doet goed. Nou, nee, dat wil ik niet zeggen. Ieder zijn eigen. Maar ik wil zeggen van, een koe kan zelf bevretten. Dat hoeft niet meer te worden. Maar ja, als je had de volle. En als je de volle hebt, dan krijg je een probleem. Nou, en dat is nog ontstingen in alles. Mestproblemen er. Een boer 200 krijgt het niet, maar er 150 bij de aan gaat. Maar dat had er niet. Nou, en dan heb je problemen. En dat zie je wel. 2014 hier een goede melkprijs. Iedereen begint te bouwen. Dat ging nooit matten. Dan ben je nou wel goed met de melkprijs, want toen weer al de volle melken. Nou, alles is Vesterland. Nou. Dus dan zeggen we, iedereen minder krijgt hier. En we gaan een goede melkprijs, gaan er meer inkomen. Als je gaat goede stallen bouwt, maar het inkomen net vergroten. Nou, dat is jammer. Maar dan mag ik even naar de krijt houden, want ik ben bang dat met die apparatuur dat goed komt, ja. Je moet er maar gauw in. Ja.